Nou, Jara en Zaken zullen het even uitvinden. Dan zal ik het eigenlijk gewoon proberen. Waar praat me hier steeds nee? Waar praat me hier steeds nee? Potverdikkie! Het is weer een beetje. Smartphone. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Jara en ik zullen deze fasen versieren met kriesballen. We hebben beide een limppistool. Ik ga ze van de week al even naar goud spuiten. Het is best wel een mooie slagger. Het heeft een beetje een mooie ondergroen kleur. En nou maar hoop je dat het lukt, want ik hier dit alles zien van de mem van Bente. Bente is de vriendin van Zaken. En die heeft zo'n mooie fase maken, dus ik hier vreeg hoe ze dat die hier. Nou, oerel wat opschadelen qua baltjes en dingetjes en gewoon beginnen te plakken met een limppistool. En Zaken komt aan zijn thuis en die wil heel graag bij Jara en mij op PlayStation. Ja. En het liet Jara mij wel leuk om Just Dance te doen. Just Dance te doen. Dus dat zit een beetje op de planning. En ondertussen met deze twee kabouters hier ook. Hoi! Oh, twee eentjes. Ben je weer naar de knutselen? Ome Jelke in de knutselhoek. Ja, je mag aan sterren in de vakantie. Ja, kan ome Jelke daar weer zitten. Kun je hem spul al hier wel in de knutselvensterbank lezen? Kan ome Jelke daar aan weer zitten. Oké, ja, dan gaan we eerst die limppistool maar eens even warm, meidje, denk ik. Gok ik. Yeah, dit is het idee. Dit heet Sjoen. Heel Super cool, hè? Ik dacht, ik doe een beetje in de kleur in, maar dit shit dan denk ik. Dus Alles strook, al die hoor. kleuren. Ja, daarom. Ik denk dat dat juist het leuke is, denk ik. Nou, we hebben van Dit steek alles. heel goed bij die blom. Oranje, roze, red, groen, peersrozig, red, goud en blauw. Dus van alles wat. Grutlieds, vormkes. Nou, en ondertussen binnen Zaken en Ivan hier ook. En wat zo'n die dwang in, denk je? Je komt toch net gamen, wat? Wat game je dan? Fortnite. Nou, hier moet je hem best voor even doen. We gaan even plakken. We hadden een limppistool in stroom. Maar als je het of dat warm krijgen, dan gaan we los. Oké, mijn limppistool is aardig warm. Hoe goed met die? Het voorbeeld horen er wel een beetje bij. Ik denk dat ik begin gewoon met gruttenbal. Ja, kijk. En dan lietsebaltjes er tussen. Precies dat. Precies dat. Het begint denk ik met peer. En mijn blauw. Dit is echt gewoon alle kleuren. Oké, ik begin gewoon. Ik weet echt net in de weg beginnen wat. Wat is dat? Oh god. Maar BH'tje is de bovenste net of zo. Check dit. Ik ben eigenlijk best wel een beetje heel erg blij mij, heel bot. Joen heeft een leuk plakje. Super mooi. Ja, liep mij. Die van Jaren wordt echt super mooi. Heel mooi Jaren. En we zijn bij Jaren, maar er eigenlijk een liedje kriesbemke toch hè? Ja. Ja. Maar die hebben we net Maar helaas. deze er nog niet in. Als je dit maakt als eerste, dan maar ik heb bijna niks meer hoor. En dan woest nog het show's pak maar gewoon wat uit de BM Jaren hè? Ik ga er nog. Ik ga nog wel een peers neer. Tja. Maar het is best hier uit de BM pakken hè? Een liedje baltje of zo. Van wie missen we die haast net hier. Ga je er nog een hele mooie peers in heen? Maar een soort diamantjes. Ja, kan je er komen? Dat is net mooi visueel hing hier. En een blauwe is er nog? Tja. Ik kan hier al iemand. Oh. Tja, ik heb nog een blauwe uit de been. Hebben we hier nog een mooie libelle van. Ik heb een beetje een mooi armaatje. 5 minutes later. Tada! Ik vind het echt Mooi. heel mooi. Nou, Jaren neemt harder aan mooi met een hoes. Ik heb mooi op die kerst zijn Jaren. Stuk Christ ding. Ik ben echt super blij mee. Ja, kijk. Super cool. Nou, en nou zullen we nog even met Zaken Just Dance doen. Ik ben heel benieuwd hoe het gaat. Just dance, dance, dance. Nou,
Jaren en zaken zullen het even uitvinden. Dan zal ik het eigenlijk wel proberen. Maar hun moet het eerst maar even uitproberen hoe het al hier werkt. Dan zeg ik eens even zien hoe gauw als het in de waterskamer is. Bij die oren 2 minis. Dus even zien hoe het hier gaat. Hallo! Hé! Wat gaan we met je zuster? Waar praat me hier steeds nee? Waar praat me hier steeds nee? Potverdikkie! Ben je een mooi bordje, vrouwje? Mooi zo. Maar vast niet zelf met mijn bakje. Nee, maar ik moest niet zo lang, hè? Nee? Ja, wat was mij was? Wat is je? Maar wat doen als je zaken? Hallo. Wat doe je er maar mee, Jelke? Ik ga les van de voet. Ach, wat vervelend nou. Hè? Zit daar was moest aan. Als juist die bakje eerst even nog een jaren. Ja, maar ik had wel die wist van. Maar je reageert Ik denk dat dit wel maar zo die ronde staat. Naar beneden. Tje. Du bist de blauwe. Moeilijke pasjes, hè? Wat een dom is gezegd. Ja, vroeger deden we gewoon rugspasken, linkspasken, klappen, draaien. Dat niet. Maar hoe moest dat doen? Moest je hem dan maar 1 HP halen? Ik denk dat ik vooral een distance, maar is die hieronder. Denk je dat? Ja, de, Welke moet ik doen? de De blauwe. witte? De blauwe. Doe maar eens de blauwe. Ja, ja. Nou, maar ik maar eens even denken. Ben benieuwd. Hoe doet hij dat? Je wist goed. Het is weer een video. Smartphone, ik bedoel. Hey, we doet het een beetje goed. Nou, en hoe dan? Nou, ik heb Krijg ik nooit te jaren wat ik wel of net goed in, hè? Vis is start. het is er staan. Trofee verdiend! Yes. Dat zit er. Topscorer. 0. Oh, We hebben die niet. mijn topscorer is 0. Jongens, nou, doe maar eens. Nee, maar er ben niet meer. Oh, Ik koos met 2 gratis dan. De rest Nee, moet maar 2 nummers. 12 vestjes. Ja, Oké. dan doe je 12 versjes. Oh, ik had zwet op gebed. Hier mag je wel even. Waar we wat drinken van meer? Wat lekkers? Nou, wat lekker. Wat lekkers? Koekje of iets anders? hoe dit werkt, want Koekie? Wil je met een koekje? Ja. Ja, koekjes. En op jouw kantje? Ja. Hey chickies. Oh, ze lezen lekker te koesen. Lekker sliepen, prinsesjes. Want de nieuwe chitsvlog. Oh. Ah. Wat ben je hem leuk aan het watchen? Ik verneem je hem net in. Gekke cactus. Ja. Gekke. Wil je met wat drinken, hè? Nee. Koekje? Nee. Ja. Ja? Kom maar, ik ga lekkere koekjes. Ome Jelke had lekkere koekjes. Ja. Nou, we gaan nog even wat drinken, een koekje ervan. En dan zal ik aan ze met eten beginnen. Maar ik ben wel heel tevreden hoor. Dus Christcreaties. Echt heel mooi vinden. Dus goed idee, Thea, Mem van Bente. Echt heel mooi. Ja, ome Jelke had de koekjes. Ze mij bij ome Jelke. Koekje doekje. En ik had genoeg pakketjes van mij. Ik heb die maar in het werk. Dus ja, ik zie weer een topdag. En Just Dance is heel leuk, maar wel vermoeiend, jongens. Hey, ik zou zeggen, vond dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen. En via het net de chill-app te downloaden voor die tablet of telefoon. Op mijn chill vlog. Hey hoi!